iedereen en welkom terug bij een nieuwe video. Vandaag heb ik weer een video die ik al een tijdje niet meer heb gemaakt. Het is wel een van mijn vorige video's, maar het is natuurlijk al super lang geleden dat ik een video heb geüpload. Het is bijna april, ook weer bijna Pasen. Dus ik ga vandaag weer aan mijn bullet journal werken, samen met jullie. Hierachter staat hij. Volgens mij heb ik hem nog wel een keer laten zien in de video, maar dit is dus mijn bullet journal. Als het goed is, is deze te vinden op bol.com. Ik zal het nog even checken voor de zekerheid. Maar het is dus een boekje. En er staan allemaal flamingo's op. Super schattig. Ik heb er dus al in gewerkt, maar het is een beetje mislukt. Elke maand. De enige die ik wel echt mooi vond was maart. Dat is deze. Maar die heb ik dus niet afgemaakt. Dus vandaag wil ik echt heel goed mijn best erop doen. En ga ik beginnen aan april. Ik hoop dat jullie er zin in hebben. Ik heb er wel zin in. Dus ik ga jullie nu meenemen. Als allereerst ga ik schetsen. En dat is gewoon een beetje licht tekenen met je potlood. Om te kijken wat waar moet. En hoe het er precies uit moet zien. En het kost waarschijnlijk de hele avond. Dus als ik straks later in de video iets anders aan heb. Dan is dat daarom. Maar ik ga dus eerst schetsen. En ik neem jullie mee. Op deze bladzijde heb ik dus een konijn getekend met ballonnen in zijn hand in de vorm van een paasei. En naast de konijn schreef ik de kalender van april. Na het schetsen ging ik het overtrekken met een fineliner en hoe je dat doet zie je hier. Na het overtrekken met de fineliner ben ik het potlood weg gaan gummen, zodat ik hierna met ander potlood, kleurpotlood, het konijntje kon inkleuren. Nu ga ik precies hetzelfde doen met de volgende pagina, die heb ik al geschetst. Hierop staat een weekplanner, zodat ik een mooi overzicht heb van wat ik die weken moet doen. En ook hier gum ik het potlood weer weg. Ik heb dus net zoals de vorige pagina's het een beetje opgekleurd met deze kleurpotloden. En het ziet er super vet uit. En wat je hier dus mee kan doen is, je kan je toetsweek plannen. Ik heb binnenkort toetsweek echt meteen na Pasen. Dus dit is super handig en het staat allemaal op één pagina. En de pagina hiernaast heb ik ook gedaan. En ja, het is gewoon super leuk geworden en ik vind vooral het papieren vliegtuigje echt super leuk en het voegt echt iets toe aan de tekening. Op de pagina hiernaast heb ik een wishlist gemaakt, een goals en een YouTube tracker. En dat laatste houd ik bij dat ik ga bijhouden hoe mijn YouTube abonnees gaan. En als ik een ding heb behaald, bijvoorbeeld 340, die heb ik volgens mij behaald, ik weet het niet zeker. Dan kan ik dus dit hokje inkleuren. Super leuk en super handig. Hier schrijf ik mijn goals op voor april. Nou, dat is dus alleen voor deze maand. Dus het zijn niet heel veel hokjes. En hier wat ik wil kopen in de maand april. Super leuk en super handig. De pagina hierna. Het ziet er misschien een beetje saai uit. Maar het is dus een doodle pagina. En dat is gewoon een pagina waar ik lekker creatief bezig kan zijn. En lekker kan tekenen. Daar hou ik enorm van. Dus daarom heb ik daar een pagina voor overgelaten. Ik ben nu ook klaar met deze pagina. Ik heb hier weer de hokjes erachter heb ik gekleurd. En bij deze titels heb ik de achterkant gewoon een beetje vaag.
zo ingetekend. En bij de doodle-pagina heb ik bloemetjes groen gemaakt. En dat is eigenlijk het enige. Maar het maakt wel echt een super groot verschil. En het eindresultaat is super mooi geworden. Ik ga nu alleen nog even het hele boekje laten zien. En daarna gaan we alweer naar de outro. Dat was de video. Vond je het wel leuk? Druk dat blauwe duimpje omhoog. Ik vond het in ieder geval super leuk om te doen. En ik ben nu al helemaal excited voor april om dingen in te vullen in mijn bullet journal. Heb jij een bullet journal? Ik ben daar super benieuwd naar. Laat het even achter in de reacties. En wie weet heb je hier al inspiratie vandaan gehaald. Vergeet zeker niet te abonneren en dan zie ik jullie bij de volgende video. Doei doei!